En we zingen en we springen en we zijn zo blij, want er zijn geen stoute kinderen bij. En we zingen en we springen en we zijn zo blij, want er zijn geen stoute kinderen bij. Sinterklaasje, kom maar binnen met je knecht, want we zitten allemaal even recht. Misschien heeft u nog even tijd, voordat u weer naar Spanje rijdt. Kom dan ook even bij ons aan en laat je paardje maar buiten staan. En we zingen en we springen en we zijn zo blij, want er zijn geen stoute kinderen bij. En we zingen en we springen en we zijn zo blij, want er zijn geen stoute kinderen bij. En we zingen en we springen en we zijn zo blij, want er zijn geen stoute kinderen bij. En we zingen en we springen en we zijn zo blij, want er zijn geen stoute kinderen bij. Sinterklaasje, kom maar binnen met je knecht, want we zitten allemaal even recht. Misschien heeft u nog even tijd, voordat u weer naar Spanje rijdt. Kom dan ook even bij ons aan en laat je paardje maar buiten staan. En we zingen en we springen en we zijn zo blij, want er zijn geen stoute kinderen bij. En we zingen en we springen en we zijn zo blij, want er zijn geen stoute kinderen bij. Daar stond hij. De hele wereld. De zak van Sinterklaas. Oh, je wordt leuk gedanst, zie ik. Super, wat gezellig hier. Dat mag ook niet, Piet, dat mag ook niet. Zie je wie we meegenomen hebben? Wie is dit? Goed, Piet. Ja. Dus we gaan allemaal zwaaien. Goed, Piet. Nu gaat het snel. Klaar, Piet? Is er nog een gestapt? Even een knipoogje naar de camera. De groetjes thuis. En 5, 4, 3, 2, 1, racen! Wat is er voor een roep? Pas op, daar komt hij aan! Race, Piet! Pas op, aan de kant, race, Piet! De enige Ja. Oké. Doe jij ook, Florence? En jij ook? Wat leuk. Waar kan ik jullie vinden op YouTube? Van Thijs Meeuwis. Is dat jouw papa, Thijs Meeuwis? Oh ja. Sinterklaas. Ja.